Wanneer we heel bewust een moment kiezen om een speciale gebeurtenis te vieren, staan we even stil bij ons leven. En op die manier gaat deze herinnering niet verloren, maar wordt het een ankerpunt in jullie geheugen. En een dag om jaarlijks te gedenken en de liefde te vieren. Als armoede, in gezondheid en ziekte, in goede en kwade dagen. Beloof je haar te zien als je gelijkwaardige en haar als zodanig te aanvaarden.
pas. Neem je Anne-Marije aan als je vrouw in voor- en tegenspoed. Ja. Beloof je Bas lief te hebben, te respecteren en hem trouw te blijven. Beloof je hem al het nodige te geven dat bijdraagt aan zijn welzijn en geluk. Anne-Marije, neem jij Bas aan als jouw man in voor- en tegenspoed. Ja. Betekent dat wij in gezamenlijkheid jullie al het goede wensen en God zegen wensen op jullie leven. Proost. Waarom trouwen? En Bas zei, ik vind trouwen het mooie dat je elkaar een verbintenis belooft. Je belooft elkaar dat je echt aan elkaar verbonden raakt. En toen zei je, en je glinsterde er een beetje bij. Ja, Anne is mijn vrouw voor nu en altijd. Wauw. En toen ik jou die vraag stelde, Anne, kun je daar iets over delen? Toen zei je, nou, ik vind het hele plaatje is gewoon, ervaar ik echt zo de leiding van God in voor ons leven. Je zei ook, ik vind trouwen wel een mooie verbintenis. En ik vind dat het best wat aandacht mag krijgen. Nou, bij deze. Je zei, ik geloof dat God ons bij elkaar heeft gebracht. En ik vind dat we daarom best een feestje mogen geven. En daarom zijn we zo enthousiast met jullie. Jullie vieren de liefde omdat je gelooft dat God jullie bij elkaar heeft gebracht. Mogen liefde en trouw jullie allebei nooit verlaten. Wind ze om je hals. Dat betekent, het zit zo dichtbij. Je kunt niet anders dan trouw zijn naar elkaar. En schrijf ze in je hart. Tatoeëer ze. En ik geloof dat God dat vandaag wil doen.
liefde en trouw verankeren, graveren, tatoeëren, diep van binnen. Trouw en liefde zullen jullie nooit verlaten. Wind ze om je hals en schrijf ze in je hart. Als herinnering vouw ik mijn handen in elkaar voor jullie samen. Wat ben ik dankbaar, liefst mama. Vandaag hebben jullie God zegen over jullie huwelijk gevraagd. Mag Hij jullie kompas blijven en ga jullie goed. De momenten samen op de foto zijn schaars. En toch heb ik een paar foto's kunnen vinden. Lieve Bas en lieve Anne. Heel veel geluk en liefde in jullie toekomst samen. A is voor Anne Marije, die trouwt vandaag met Bas. We gaan vandaag kopvijfbuur spelen. Bas en Anne krijgen allebei een vraag over elkaar. Van het slecht hoe goed ze elkaar kennen. En bij een goed antwoord mogen ze met de hamer een klap op de spijker geven. Op welke leeftijd kan Bas voor het eerst in aanraking met de politie? Van welke jongen kreeg Anne-Marije haar eerste ring? Stijn. Ja, dat klopt. Waar voelden jullie eerste ruzie over? Je mag hem zo uitleggen. Eerst even korter. Oh, dat is er niet lang over na.
You can have my mind, you can have my love. You can have my heart, you can have my mind, you can.